Goedemiddag. Wij staan hier op het Molenpoortplein in Hasselt. Naar aanleiding van Wereldbreidag. En ik sta hier samen met Annie Dolders. Annie is voor Okra Limburg afgevaardigd in de Raad van Bestuur voor de CREA. Annie, waarom staan we hier vandaag? We staan hier vandaag omdat het Wereldbreidag is, voor de derde maal. We hebben even pech gehad met het weer. Ik denk dat hier zo'n 200 mensen zitten. Normaal zijn er daar meer, maar we hebben een stortbui gehad en daarom is het iets minder. De andere jaren hebben wij okra muizen gebreid en okra poppetjes. Waar zijn ze vandaag mee bezig voornamelijk? Slofjes, en die zijn eigenlijk bestemd voor de Wereldmissiedag. En die moeten nog voor andere doeleinden eigenlijk ook nog dienen, maar ze zijn eigenlijk voor de Wereldmissiedag. En ook dekentjes worden er gemaakt. Ja, we hebben de andere jaren meer dan 200 tekentjes kunnen opsturen naar Roemenië, naar een project in Roemenië via Wereldmissiehulp. Het breien op zich, Annie, gebeurt dat alleen vandaag hier? Nee, dat wordt minstens 2 keer per maand georganiseerd in verschillende trefpunten, in breicafés eigenlijk. En dat is op 10 verschillende plaatsen in Limburg wordt er gebreid met de dames. En ook enkele heren zijn erbij. En dan wordt er een lekker tas koffie gedronken en gekletst erbij. Ja. Gezellig samen zitten. En dan kunnen mensen iets van elkaar leren als ze vragen hebben over breiwerkjes of als ze elkaar willen vooruit helpen of patroontjes uitwisselen. Of... Inderdaad, iedereen helpt iedereen eigenlijk. De ene kent dit beter dan de andere en zo wordt er elkaar geholpen, ja. En dan staan dan verder nog projecten op stapel rond breien? Ja, de stad Hasselt gaat nog een wildbrei organiseren en dan worden alle bomen of verschillende bomen of fietsrekken, van alles wordt er dan. Het Genevermanneke wordt dan een jasje gebreid, er wordt de jasje aangedaan en zo. En daar werkt ook Rauwwind mee. We gaan trachten van 30 bomen te bekleden, rond te breien zo. Hè. En dat is, ik geloof dat er 500 permanenten hier komen in november. En daarmee wil Hasselt eigenlijk iets kunst organiseren en dat is nu wildbreien. Ja, we hebben dus de steun gehad van de stad Hasselt vandaag en ook de andere jaren voor Wereldbreidag. En in ruil daarvoor gaan wij ook de stad Hasselt straks in november helpen met de stad verder te versieren. Bedankt Annie en veel succes.